Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin we zien wat het landelijke programma van Gewest, dat Gewest in de tijd al je dier aan het Fries en aan de Friese taal en aan de oortaal dit hier in Friesland winnen. Want ze dienen ik wat aan het beelds eigene. Wat je hem dan bellen, Johan van der Zee, want je maakt de programma's. Wat je hem dan bellen? Doe eens wat aan het beelds eigene. Nou, er was een studie weer. Er was een vrouw die hier een scriptie schreef. En dat jij ik. En toen dacht ik, nou, daar moeten we eens een keer heen, want het was al hier Fries en dit weer een keer het beeld. Dat weer wat oors? Duidelijk. Ja. Ik hoor het wel goed, omdat ik uit Steers kom oorspronkelijk. En ben je in de bijplokken in Sint-Anne. En daar jij dus het beeld. Dus, en ik vind het beeld wel mooi. Dus ik word het wel graag van. Ja, we zetten het filmpje in de 1986 in Sjælland en ik moet eerlijk zeggen, ik was tot het begin heel bot verrast. Wij gaan even een liedstapje zietwits. Wij gaan naar het beeld. En daar hebben we altijd het aardige aspect van het beeld eigene, wat in een rie een beetje ter uitdrukking komt. De werkgroep Het Beeld, al jaren in de verkiezingsstrijd, hier was zitten. Henk Hartenstra hier horen was zitten. Hier nou net verwachten dat er in een afgang wie nou alleen verder daar begon wie met zijn vrije beeldjes. Nee, dat hadden wij helemaal niet verwacht, dat er een afgang zou. Maar het is wel een spannende zaak geweest. Wij winnen uiteindelijk ook nog procentueel zien je. Wij winnen ook zetels, ik bedoel stemmen. Dus wij zijn uiterst tevreden over deze uitslag. En ik geloof ook dat je zeggen kan dat onze visie op een aantal zaken, waarom de taal en cultuur, dus ook bij mensen duidelijk aansloegen heeft. Dat hier alleen Verweda ik graag wil. Alleen Verweda is uit de werkgroep Het Beeldstap. Die had zelf een lijst vormen, de vrije beeldjes. Alleen de beste net inkwam, 1,6% van de stemmen, dat wie het er meer van een zit teleurstelt, denk ik. Nou, ik heb me dus in de verkiezingsstrijd sterk gericht op de taal, de eigen taal, het beeld. En dat blijkt in de praktijk een hele smalle basis te wezen om iets nieuws te beginnen. Een verkiezingsbijeenkomst en daar is dan ineens sprake van het beeldseigene. Wat is dat? Dat is de Beeldse taal, de Beeldse cultuur in het algemeen en de geschiedenis. En volgens sommigen ook het typische karakter van de beeldbewoners, van de Bilkers. Je hebt een doctoraalscriptie geschreven over het beeldseigene. Wat wilde je onderzoeken? Ik wilde onderzoeken hoe de belangstelling voor het beeldseigene, hoe die opeens zo is opgekomen. Want het is iets van de laatste 5-6 jaar. En hoe komt dat dan? Ik geloof dat het de terreinwinst van het Fries daarin een belangrijke rol heeft gespeeld. Nou, heb je die doctoraalscriptie gedaan voor de studie culturele antropologie. Hoe past het daar dan in? Ja, omdat het beeld, zou je kunnen zeggen, een culturele minderheid is. Net zoals de Friezen dat zijn. En daar houdt de antropologie zich tegenwoordig ook mee bezig. Ik dacht dat het met vreemde volken te maken had. Dat klopt inderdaad. Vroeger was het meer van Eskimo tot Hottentot, maar tegenwoordig niet meer zo. Het Beeld is een gemeente in het noordwesten van Friesland, aan de Waddenzee. De naam wijst op het verleden, want het beeld betekent het opgeslipte. In 1505 gaf de eigenaar van het gebied, de hertog van Saksen, aan 4 Hollandse edelen de opdracht het kweldergebied te bedijken. Die edelen brachten hun eigen werkkrachten uit de Hoekse Waard en pachters uit Noord-Holland mee. Zo werd eerst de oude Beeldijk en later de nieuwe Beeldijk aangelegd. De eerste bewoners kwamen uit Holland, spraken dus geen Fries. De huidige bewoners doen dat voor een groot deel nog niet. Hier spreken zo'n 5000 mensen Beelds. Een bilkertbank in hart en dieren. Ik hou van het kleine plakje grond. Al is het maar 8000 morgen, het is het plakje dat mijn wegen op stond. Dat plakje zal ik nooit vergeten. Al noemt een ander het vaak kokaal. Dat plakje grond, dat blijft bij eigen. Daar leer ik ons memhertaal. Zijn plakje grond, dat is bevochten.
Zijn machtspreuk waar, de kop ervoor. Dat is dus de Bilker. Dat is de Bilkert. In zijn hele hem en houden is hij dat. Maar hoe komt die Bilker nou aan zijn taal? Er is verschil van mening over. Er staat in de scriptie van juffrouw Hipma dat het is een Hollands-Fries. Een vermenging van Hollands en Fries. En dan is het maar de vraag hoe het veer als je dat Hollands uitbreiden willen. Daar is al heel wat over geschreven. Als je dat Hollands nog uitbreiden willen tot alle dialecten die er in Holland binnen, dan zal dat wel zo wezen. Maar voor mij is het de oude taal uit de Hoekse Waard. Reken maar, met 25 jaar dan geloof ik niet dat er veel echte Bilkers meer binnen. Want nu krijgen we de vermenging van Hollands erbij. Wat hierin komt, ben ook niet Friesen, dat ben hoofdzakelijk Hollanders. En ik zie er ook in dat het op een duur de Beeldse taal misschien niet heel verdwenen zal, maar dat dat een heel klein beetje is dat er overblijft. We kennen natuurlijk wel. Ik ben blij dat er mensen binnen bijvoorbeeld die optimistisch binnen en proberen die taal op te houden. Maar ik zie dat niet zitten. Ik denk niet dat ik zo somber ben als Ties Polstra. Maar ook wel een beetje somber, ja. 50 jaar. Ja. Wel wat langer, maar op de duur zal zo'n taal toch wel verdwijnen, denk ik. Toch heb je het in je scriptie over de opkomst van de Beeldse beweging de laatste 10 jaar zo'n beetje, hè? Ja. Hoe is dat begonnen? Dat is begonnen naar aanleiding van een cursus Fries. Die men op het beeld wou gaan starten. En toen zeiden ze hier van we moeten een cursus beelds hebben en geen cursus Fries. Dus dat is het begin. En toen kwam de verplichting Fries in het lager onderwijs. En toen zei men hier ook weer, een klein clubje dan, we moeten hier eigenlijk beelds op school hebben. Ja, wat is dit wat wij hier op staan? CD. Ja. Wat is dat, Hilbrand? De C. Dit is een C? Nee, dit is een... CD. Ja, juist. Dit is een C-diek. Wij staan hier op een C-diek. Hoe keer dan niet? Ja, daar staan we op. Maar hoe komt die hier? Oh ja. Hoe komt die C-diek hier nou? Hendrik Jan. Hoe komt die C-diek hier nou? Van vroeger? Van vroeger, ja. Een hele hoop kinders hier, die praten beeld. De meeste kinders eigenlijk op het beeld. En de taal van een kind, die moet je in de school brengen. Je moet een kind opvangen in zijn eigen taal. Die kun je niet ontkennen. En vooral met de invoering van het verplichte Fries komen vooral die Beeldse kinders krijgen te maken dan met 2 talen verplicht op school die hun eigen taal niet is. Vandaar dat een hele hoop collega's en ik dus ook vinden dat wij beelds in die school brengen moeten. En dat mogen jullie ook? Ja, dat maan. Dat is het vak W, daar waar een levende streektaal in gebruik is, enzovoort, enzovoort. Daardoor maan dat. Maar het gaat jullie er niet om te zeggen van daarmee willen we zorgen dat het beeld blijft bestaan? Dat kan ook met spelen, maar het is niet de hoofdreden. Nee. Waaraan kunnen wij zien dat hij vroeger C was? Als je hem nou bijvoorbeeld daar op dat stuk land lopen. Wat vind je hem dan allegaar daar in die modder? Waaraan kun je zien dat er C was? Anneke? Schelpen. Precies, daar zijn allegaar schelpen. Daaraan kun je zien dat er vroeger C was. Heel vroeger, toen kwam de C, die kwam hier helemaal tot toe. En toen hebben ze deze dik gebouwd om die C tegen te houden, want anders zou dat water ook over dat land stromen. En dat moesten we zelfs niet, want er stonden erpels en bieten op land. Hé, in die... Daar kun je ook schelpen vinden. Daar kun je ook wel schelpen vinden, ja. Dat is nog wel lang geleden. Dan eerst C op beest? Daar ook. Is die Beeldse beweging nu een reactie op de Friese beweging? Ja, het heeft er wel heel veel van. De cursus beeld was een reactie op de cursus Fries. En op school het beeld, ook een reactie op Fries op school. En de stichting Ons Beeld is als het ware voortgekomen uit de toestand rond de gemeentelijke herindeling.
Ja, ik zou het wel zo willen noemen. Kun je zeggen, de Bilkens zijn boos omdat de Friesen zoveel voordelen hebben? Nee, boos zijn ze niet. Ik denk wel dat ze ook wel geld willen hebben om hun taal en hun cultuur te beschermen en wat meer tot uitdrukking te laten komen. Maar boos, nee. Amarins Hipma schrijft in haar scriptie dat vooral de plannen om in het kader van de gemeentelijke herindeling de gemeente Het Bilt samen te voegen met een even grote Friestalige buurgemeente de mensen op het Bilt aan het denken heeft gezet over eigen taal en cultuur. In 1980 werd een organisatie ter bescherming en stimulering van het Bilts eigene opgericht, de stichting Ons Bilt. Initiatiefnemer was Sietse Buwalda, die ook boeken in het Bilt schrijft. Kijk eens, deze twee mensen die hij waarschijnlijk nog wel kennen. Ja. Dat waren Rinse en Jabe Tjepkema. En dat waren overpakenzegers van de eerste visserman die hier op Bilt waren, uit 1846. Die man probeerde met nog een paar anderen om hier een bestaan op te bouwen in de visserij. Het lukte niet best, maar er zijn uiteindelijk toch een paar mensen geweest die het hun bestaan eruit opgebouwd hebben. Het waren een moeilijke tijd, hele moeilijke tijd. Maar het waren over het algemeen goede mensen die het hard werken wouden. Er waren een tijd, daar is ook geen verstand meer van heeft. En daar is ook geen begrip meer over heeft. Maar ik vond het leuk en nodig om te proberen daar wat van op papier te krijgen. Dat boek is in het Bilts geschreven. Kan het dan wel uitkomen, want er is zo'n klein publiek. Ja, ik denk dat dat gewoon een kwestie van idealisme is. De Biltse taal heeft het moeilijk ten opzichte van het Fries, ten opzichte van het Nederlands. En als je dan wat aan dat Bilts doen willen om te zorgen, om zien te laten dat dat ook een volwaardige taal is, lekker goed als het Fries, lekker goed als het Stellingwerfs of elk ander dialect binnen Nederland, dan zie je toch met een boek komen moeten waarvan het je zeggen, ja, dit hoort er te wezen als je de streektaal hoog houden willen. De stichting Ons Bilt heeft in de 6 jaar van haar bestaan 16 boeken uitgegeven. Het boek over de visserij moet voorlopig wachten, want de stichting kan het niet financieren. Van de gemeente krijgt ze jaarlijks 6000 gulden. Toch blijven de mensen van de stichting in een toekomst voor het Bilts geloven. Ik kan het zien in mijn krant dat er meer advertenties komen in het Bilts. Het begint dus te leven. We hadden geen enkele moeite om de opvoeren van een toneelstuk in het Bilts te krijgen. Hakken spelen zoveel. Er komen geluiden vanuit het beeld weg. Dat ze, toen ze dat Biltse toneelstuk zien hadden, dat ze zeiden van hé, je moest eigenlijk altijd in het Bilts spelen. Als je wat organiseren willen, is er geen enkele probleem om daar mensen voor te krijgen. Er zijn geen moeilijkheden mee. Hoe lang geeft u het Bilts nog? Dat is een mooie vraag. Ik geef het Bilts zo lang als ik leef. Wij vinden het ook wel leuk dat die Biltse taal, die er blijven zelf. Maar ja. U bent in heel Nederland te verstaan? Ja. Zeg dat maar. En een Fries, dat valt niet zo mee? Oh, dat is niks weer, hoor. Nee, die... Als we die over, dan is het gebeurd, hoor. Als we die over, hoor. Wij fietsen brood, maar als ben je weer leeg, dan is het al mis. Ja. Dus dat telt ook niks voor, hè, uiteindelijk. Nee. En dat kleine groepje, ja, je kent er overal met rijden. Ben je van Limburg of ben je in Amsterdam, dus ze verstaan ons wel. Probeert u het wel eens als u buiten de politie bent? Oh ja, bent? hoor, wij praten herst altijd Bilts. Ja. Ook als u buiten Friesland bent, praat u Bilts? Ja, wij praten Bilts. En wij kunnen altijd naar krijgen waar we hebben willen. Jammer dan eigenlijk dat Bilts dan verdwijnt. Ja, dat vinden wij ook jammer. Maar ja, wij verdwijnen ook, dus dat is logisch. Dat gaat met een ander op. Dat gaat dan met een ander op. Jonge mensen spreken geen Bilts meer? Nou, dat ze een hele dag niet meer spreken, dat weet ik niet met Van nee, Water. Ja, dat vinden wij ervan, hoor. Wij vinden het niet meer... Heb jij dat onderzocht, Amarins? Hoe het met de jonge mensen in het Bilts? Nee, daar heb ik me niet zo mee bezig gehouden. Wel, ik heb wat cijfers bekeken, maar geen nieuw onderzoek meer gedaan. Nee.
Maar op het Schoolplein schijnen ze toch nog wel Beels te praten onder elkaar. Maar het is niet meer dat echte oude Beels. Oude Beels niet meer. Want het echte oude Beels, dat wordt hier gesproken door u en door u. Ja, Wij praten het nou wel. Wij praten het wel. Wij kennen ook een taal. Wij praten dat maar. Fries, dat... Heeft u ook een beetje een hekel aan, geloof ik? Nee, ik heb er geen hekel aan, maar ik kan het niet lezen. Dat is... Ik wou wel dat het beeld wat meer zo op de voorgrond kwam als het Fries. Het Beeldse eigene helemaal uitmolken in een prachtige reportage die begon dus bij de gemeenteraadsverkiezingen van 1986. En vandaar dat je mij nog in beeld hier, maar Johan van der Zee had het gelukkig verder afmaken. Taal is een populair item in Friesland? Ja, ja? duidelijk. Ja? Ja, heel duidelijk. Ja. Het instrument waardoor ik ademhaal had Ed Hoornik ooit een keer dichten. Hè? Het meest ben ik mezelf in mijn taal het instrument waardoor ik ademhaal. Dus dat had ik wel eens broekt. Ja. Ja. Maar omdat hier ik zo volle soorten taal in je stellingwervers hield. Stellingwervers heb ik programma's op maken. Ja. Ja, dat liedje Sjen aan de meeste van dat is hier. Ja. En als je het programma op televisie van Dat is een andere taal, dan lees je van die Lietse taaleenheden Sjen. Ja. Maar het Fries weer wat meer. Ja. Meer als dit Beelds eigene natuurlijk. Jazeker, ja. En daar in de Belken zeg ik wel weer wat problemen mee. En de stellingwervers ook. Ja. En daar had je, kan ik hier een programma over de stellingwervers en daar weer een vrouw die het droge wast uitsprutst, want dat weer Fries. En dat vond ze eigenlijk haast een vies woord. Droge jast, nou waar zei dat nou? Dat bestelt je net bij de slachter. Nee, steek net in de stelling. Nee, nou goed. We beginnen even waarom naar de 60er jaren, want dan showen een reportage zat die makkerwaar in het Friesk Letterkundig Museum en Documentatiecentrum in Ljouwert. Maar dan hebben we het al over 1964. Het Friesk Letterkundig Museum is nu gevestigd in een herenhuis in de Kerkstraat in Leeuwarden. We spraken er met de conservator, de heer M.K. Scholten. Meneer Scholten, waarom heeft Friesland een eigen letterkundig museum? Meneer Van der Zee, Friesland vormt een eigen taalgebied binnen de Nederlandse grenzen, heeft een eigen letterkunde en ja, dan ontstaat de noodzaak van een letterkundig museum. Is die letterkunde zo omvangrijk dat er een museum moet zijn? Na het teniet gaan van het Fries als rechts- en kerktaal in omstreeks 1500 is na 1600 een nieuwe poëtische traditie ontstaan. De dichter Gisbert Japeks heeft het Fries eigenlijk tot een hoog niveau weer opgevoerd. En sindsdien is er een literaire traditie. In het begin van de vorige eeuw hebben de gebroeders Halbertsma daar hun stimulansen weer gegeven. Joost Halbertsma die wordt juist in deze dagen weer herdacht. En dan krijgt u een ontwikkeling met inzinkingen wel, maar toch via Pieter Jelles Troelstra naar de moderne dichtkunst. Die in alle genres ook vertegenwoordigd is. U kent Operatie Vers misschien, dat is poëzie per telefoon, dat in Amerika nagevolgd wordt nu. U vindt een paperback-riege bijvoorbeeld, waar per jaar 8 nummers minstens in verschijnen. Wie heeft het initiatief genomen? Het initiatief is uitgegaan van professor Brouwer, destijds de wetenschappelijk directeur van de Frieske Academie, in 56 al op het Friese Filologische Congres van het jaar. In 1959, het was de 17e, net 10 jaar geleden, zijn de eerste circulaires de wereld ingegaan. Wij verzamelen handschriften, portretten, boeken met inschriften, drukproeven, brievenverzamelingen, niet in de laatste plaats te noemen. En alles, ook curiosa, op het gebied van de Friese letterkunde. Als ik u nu zou vragen om iets uit uw kast te halen, wat zou u dan kunnen laten zien? Ja, dan zou ik u bijvoorbeeld actueel, de tentoonstelling van de Schuur, zou ik u het dossier kunnen laten zien van Kneppelvreet, de bekende... Wat is dat? Kneppelvreet, dat was die veroordeling van Schuur, of liever gezegd die rechtszitting waar Schuur moest voorkomen, omdat hij een kantonrechter beledigd had, omdat die kantonrechter geen Fries wilde horen. Hij kende het wel. Dat is een geruchtmakende zaak geweest. Er was veel belangstellingen, die zijn per slot met waterstralen en met gummiknuppels zijn die uit elkaar gedreven. In de expositieruimte kan men via de bandrecorder liederen op tekst van Verder Schurer beluisteren.
Roel Slofstra zingt ze. Mijn liefste had een wienhof bouwt op vruchtbreuvelgroen. Een stien en een paskoep had er oude planten. Hier foto's uit de tijd dat Schurer onderwijzer was. Hij begon in Lemmer aan een christelijke school en werd in 1930 ontslagen omdat hij pacifist was. Hij werd onderwijzer in Amsterdam. In 1946 volgde zijn benoeming tot hoofdredacteur van de Friese Courier. Schurer werd in 1956 voor de Partij van de Arbeid lid van de Tweede Kamer. Hij had een recht steed laat als mij zijn eigen hand. Hij zegt dat het een vjocht steed wat, de ramp van volk en loon. Hoe mat mijn liefste dat besluit. In een Dit is uw leven uitzending van de VARA was Schurer een boeiende hoofdpersoon. Boeiend zal ongetwijfeld de autobiografie zijn die binnenkort verschijnt. Dit wiekt van wet en is, die zulgen dagen schön. Ik loek waarom naar dek van binnenkaam. Het oudershoes, de dik, de stenen daam en het geheim dat alles van ons stremen. Dat ik mij uitliet, mij werd binnennaam. Het Fries Letterkundige Museum in zijn eerste bestaan, zouden we waarom in van gewest tot gewest uit 1964. Maar daar in een hele reportage over verder Schurer, die weer echt populair daar in Hilversum. Ja, dat denk ik ook. Ja. Wie de enige figuur die daar wat boppen uitkomen of zo. Dit landelijk wat bekend werd, denk ik, omdat er in de Tweede Kamer zie je doe, dat weet ik eigenlijk net, maar hij had in de Tweede Kamer zitten, dus ja. Maar je zorgt dat het materiaal hult in het webbroek wat om verder Schurer in. Ja. Maar dat weer makkelijk om daar een reportage van te maken. Ja, mijn vadganger had het bij Scholten hier de directeur. Mats Scholten. Die Frederik Dam, de directeur van het Fries Letterkundig Museum. Ja, nou, wij praten al, want we zijn haast aan het eind van deze uitsturing, dat we over de boeken in de Friese taal, daar komen we na je week even op webwerp. Zullen we dat doen? Oké. Johan van der Stee, dank u wel. En wij melden je hem dus dat we na je week er weer binnen met het programma Gewest Friesland en dan gaat het benamen over de boeken.